Heeft u al bedacht wat u gaat pakken? Ja, ik heb wel een beetje een idee. Ik ga eerst die kant op. Er staan boven wat elektrische apparaten, daar ga ik eerst maar voor. Ja. En dan gewoon kijken hoeveel tijd dat we nog over hebben. Heeft u enig idee van hoeveel geld u gratis zou kunnen winkelen vandaag? Oh, nee. Nee, eigenlijk niet. Als ik voor 100 euro wat boodschap heb, dan is dat heel erg leuk. Spannend? Ja, ik vind het wel spannend. En go! Ja, Eén minuut stop! Een hele kar vol. Ja, geweldig. Het is veel meer dan ik verwacht had. Maar ik heb hulp gehad van Nanne van der Schaaf, anders was de kar ook niet zo vol geweest. Beetje tevreden? Ja, heel tevreden. Ja, dat was geweldig. Nou, we wilden een mooie prijs weggeven voor de puzzel. En we zeiden van ja, dan is 1 minuut gratis winkelen toch wel een hele mooie prijs. En het heeft wel een beetje spanning mee. Je weet niet precies met wat je naar huis gaat. En ja, dat is altijd leuk om mee te maken. Omdat we de actie met 4 winkels deden, dus ook Huis-te-Veen, Hardergrijp en Damwoude deden mee. Dus deze bon die gaan we delen met z'n 4. Ze heeft echt goed haar best gedaan. Want normaal gesproken dan komen mensen een beetje tussen de 60 en de 120 euro uit. Maar ze had er een paar mooie grillplaten bij. En die slaan natuurlijk goed aan. Uiteindelijk ging ze volgens mij met wasmiddel en vuilniszakken en een paar grillplaten de deur uit. Maar er moet ook wat gegeten worden de komende dagen. En dus een paar pakje koffie om even een pakje koffie te drinken, een koekje erbij en wat chips voor oudejaarsavond. Dat leek me wel gepast. En u weet natuurlijk precies waar alles staat. Ik wel hè? Ja. Ik woon hier bijna.